Lauren en ik, we zijn voor een vrouw thuis te zijn. Maar dat is al Feuerwerk 3, als ik hier boven weer, dat fällt ik immer so, dat ik sie nicht thuis. En we zijn tussen Canada geweest, een glückliche reis, goede tijd gehad. Nu zijn we thuis en vrijdag waren we hier met YouTube doen. Zoals Ferdinand al zei, vandaag fangen we met een nieuwe boodschap aan. Wij zetten voor vandaag de tweede deel. En ik geloof, hij zei in vorige zondag dat ik wil vandaag en nächste zondag reden aan seksualiteit. Wie willen wij zijn ook in onze seksualiteit en God hier met zoals hij ons gemerkt heeft en zo wieder. En zo ik wil respectvol davon reden, aber nicht plicht. En God wil haben, wie sollen wij zijn in alle dingen in ons leven. En weet je, God heeft ons veel dingen gezegd. Een verstandiger man, oder we kunnen zeggen een wijzer man, die zijn huis op den steinen grond bouwt. Ik zie me zeggen dat je willen erfolgreich zijn in je leven. Je willen erfolgreich zijn in je bevredigd leven. In je eigen. Ik weet niet, als het jemals een koppel heeft wat in de kerk naar veren komt op de kaas en aan de veren staat en hoopt dat de eigen wat verbrengt. We willen erfolgreich zijn. En God heeft ons sommige dingen gezegd wat wichtig zijn, want we willen erfolgreich zijn in ons eigen leven. Ik geloof, je als jonge mensen, je willen je nog maar een dag bevrienden en je ziel is een goede, glückliche eigen gaan. En weet je, wanneer de eigen twee bereikt en zo wieder, daar zijn veel video met verbonden zo wieder. En zo God geeft ons sommige dingen wegen seksualiteit, wegen het speelt een zeer grote rol in wo die eigen leven later wat zijn. En zo we willen daar een beetje naar kijken. Vielleicht vrouw je, wohin reden we van dit in de kerk? We zijn een beetje zo gewend en ons valt dat er mat niet van geredet en al 3 Mal niet in de kerk. Maar weet je, God redt ervan. De Bibel is vol van de thema. Wat God doorzegt van dat. De Welt redt er niet bloß van, die schreien dag en nacht. Rein alles in deze Welt. 100% is dat. En zo de Welt redt ervan, de Welt schrikt ervan. Rein alles van pornografie. Ik zei eenmaal van een vrouw betrokken hebben, du moet alle een vrouw bij zijn. We mannen kijken dan ons, en dan blijven ze dan worden ze maar verkijken kunnen ze weer. En zo onze Welt is er vol van. En niet bloß onze Welt, maar junge phones, en junge internet, en junge jugend, junge kinderen van klein aan, die zijn aan internet. En met een knopstrekken, die had het rein alle verzig. En zo de Welt, die schrikt van de thema. Nog een uur wil we ervan reden in de kerk, als we in de volgen worden brengt. De volgen worden brengt, want we ontrouw zijn in de seksuele area. Men denkt mal aan een heim, wo papa niet trouw is, haar mama is niet trouw. Ik zie opgewassen zo'n heim. Ik weet de video wat levenstijd ging er aanslapen voor zijn familie. Er in de kerk, ik kan kerken, wo de prediger niet is trouw gebleven. En de kerk is vernicht. En weet je, jugend, je denkt vielleicht zo, well, we worden ons van der laten schijnen, aber de volgen worden je levenstijd ging er omgaan. Rein immer. Dat meint nicht, dat Gott het nicht vergeven hat. Dat meint nicht, dat Gott uns nicht reinwascht. Aber wie kann Personen in ons Leben von Jahren 3, wat noch immer rumkämpfen mit den Namen, was sie sich gemerkt haben. Und so die Folgen sind sehr groß. Die Bibel sagt, Vers 32. Hij zegt, wer aber mit einem anderen Mann seine Frau die Ehe bereikt, brückt nicht sein Verstand. Ein anderer wieder, der ist nicht weiß. Wer dort tät, bringt seine eine Säule in den Grund. Die wird wunden und Schon kriegen und seine Schon wird nicht weggewaschen worden. Na, das redet nicht von, dass Gott nicht Konsent vergeben oder dass Gott die nicht wird vergeben. Aber weet je, die Nummer, die Konsequenzen, die Folgen von einem unmoralischen Leben, die bleiben door immer. En zo we willen ervan reden, wenn die Folgen sind sehr groß. Noch ein Ding, wohin wir von reden, ist, wenn Gott hat eine Frau erfolgreiche Ehe für die geplant. Und wir weten dat rein alle, dat wir wollen nicht einen Partner haben, was untreu ist mit einer anderen Person.
Ik wil gaan, mijn vrouw zal trouw zijn te mij. Zij wil gaan, ik zal trouw zijn. En dat is de einzige weg waar die eigen kan erfolgreich zijn. En waar die familie niet ganz tweebereikt. En waar er niet diepe wunden en harten komen, wat never waren weggaan. En zo God wil die zenen. Weet je, Gott sagt nicht bloß, wir sollen nicht ein sexuelles Leben haben, besieden euch, wenn er will uns von wegnehmen. Aber er will die sehnen. Er will die, das darven worden, wenn das. Und so, wir wollen davon reden in der Kirche. Noch eine Ursache, wenn wir als Kirche davon reden, ist, wenn wir sind, Gott sein einziges Mühl auf dieser Welt. Eerst in onze meeting, we gaan een meeting voor de kerk, we nemen dat een Sync-meeting, waar we alle top wat doen in de kerk, we komen eenmaal alle top en zijn, waar kerst het alle rijdt, we alle rijdt van doen en zo weer. En zo ben je reden van dat de kerk heeft de antwoorden voor de wereld. En we feilen ons de verken gleich nu. Maar denk mal in deze wereld, van wo valt zin deze wereld is en wo verdreht dingen zijn. En wie zijn God zijn Körper, wie zijn Jezus zijn Körper op deze wereld. En zo de wereld kan dit denken, wat God ons geschonken heeft. En ik wil je van de positieve ziet ook wijzen van dit. En zo God heeft ons een wondervolle geschenk gegeven. De duivel heeft het verdreht en de wereld brukt het tot het eerste ding wat ze kan. En wie als christen zijn stil. En dat is niet reich. En zo wie willen ervan reden als kerk. Ik weet dat is een zeer sensitive zijn op Engels, dat is een thema wat schwer is aan te voeten. Dat is een thema wat schwer is van te reden. Maar dat is wichtig. Weet je, lied, wanneer wie Gott zijn kinderen zijn, dat is wichtig dat we reich non-checken. Wie willen wij zijn seksueel? Wij het meint dat ik erken wat reich en aardig is en ik doe dat reich te denken. En zo wie willen seksueel weten wat reich en aardig is. Wat zegt God ervan? Wo denkt God? Wo zit God dat denkt? En dan werden ze dort leven. En weet je, lied, wanneer we in God zijn zin kunnen leven in onze eigen, dan is ons heim is gezond, ons dorp is gezond, onze kolonie is gezond, onze kerk is gezond, onze geschäften zijn gezond. Maar wanneer we op deze stad doelbrengen, dan is die in het leven niet gezond, die familie is niet gezond, die kerk is niet gezond, rein alles is niet gezond. Dit speelt een zeer, zeer grote rol in ons leven. Seksualiteit is van God gemerkt. Wir sind vielleicht ein bisschen abgetrocknet, dass Sexualität, dass wir ein damit Schweinchen denken, reden darüber von so wieder. Aber weißt du, Gott hat die gemerkt, aus einem Mann, aus einer Frau, dass Gott seine Idee, dass wir Gott seine Idee, dass du so einen Körper haben, aus der Hass, und dass eine Frau so einen Körper haben, aus der Haft, und dass die beiden Körper würden passen. Das ist Gott seine Idee. Das ist nicht, dass Gott den Menschen gemerkt hat und dann kommt der Teufel und da ist mal some andere Dinge mit dem Körper. Gott hat ihn gemerkt und Gott will dort sehen. Ersten Tag in der Welt, wenn die ganze Homosexualität und so wieder, wo 2 Männer taub sind oder 2 Frauen und so wieder. Und weet je, da jetzt viel von zu reden, weil ich sage einmal, das braucht nicht ein so ein kluger Mensch zum Ausfigern, dass 2 Mannskörper nicht taub gehen. Oder 2 Frauenkörper. Und so, wenn du aus einem Mann geboren bist, das hat Gott so geplant. Und wenn du aus einer Frau bist geboren, das hat Gott so geplant. Und die Körper hat Gott gemerkt, einer für den anderen. Dann hat Gott gesagt, dass in ein euer Leben, du sollst ab das ganz Falschste gehen, leben, mit Schein gehen, mit Freude, dass Gott seinen Plan für ihn. Aber der Teufel nimmt das und verdreht das und merkt alle erste beide Dinge, davon wir da kommen. Wat God gemerkt heeft, die wordt hij nemen en verdrehen die op het ganz Oeste. En zo wanneer we denken in deze wereld gaan, wo de wereld vol van is en orechte weg, dan weet je dat ze denkt, wat God gemerkt heeft, voor zo'n grote zijn. En de vijand neemt dat en verdreht dat, breekt dat 72. En weet je, in ons Christentum, maar in de christelijke religion, waar we het naam willen, du hast fertig das Idee gewas, dass Sex wir ein damit Ding zum Kinder haben. Und das nicht die Idee bin, dass Gott das gegeben hat für Scheingehen.
dat Gott dat gegeven hat, wenn dort dat onze Neute tevreden staat. En dat komt van een leer, dat is een zeer lange leer, aber die leer wie in de kerk zeer ben, dat de Körper, de slag en de Säulesgoot en wat immer met de Körper te doen heeft, dat moet we zo wie te zien schrijven als we af kunnen. En zo dat is een poortje was van onze Oppertreitung als Menschen. En aan ons volk. In 1. Mose 1, Vers 27. Door merkt Gott Menschen. Waar we een beetje checken, wat hij zegt van wo hij de mens gemerkt heeft. Dat zegt, en Gott merkt Menschen, die zo weer als hij, naar zijn plan. Moet je het weer. Gott heeft naar zijn plan. Dan zegt het weer, hij merkt een mansmens en een vrouwmens. En weet je, in ons volk, en ik word een beetje later nog eenmaal van reden, maar in ons volk hebben we seksueel onmoralische dingen op de vrouwen Körper gezet. En die als vrouwen gaan vaak met een vluchtraum op je leven, wegen je dat ze een vrouw zit. En ik word een beetje later van reden, maar weet je, dat is wat religion doet. Want we in de wereld dan checken van jou, vrouwen Körper met ganz bedekt, dus zo'n religion waar de kop en alles lijkt, dat was ganz bedekt en als anders worden de mannen lasten naar. En weet je, God heeft dat ganz anders geplant. En zo God maakt een mansmens en een vrouwmens en den Körper wat hij heeft. Dat is God zijn plan. En zo hij maakt vrouwmensen en mansmensen. Dan zegt hij weer, en God zeende en zeed. God zeende. Weet je, God heeft een man gemerkt met zijn Körper, God heeft een vrouw gemerkt met zijn Körper. Hij bracht dit op om God uit. En ik geloof Adam, als hij zware afwijk van zijn beschwiemen en zo wieder, dan geeft het Chaos. Ik weet niet, wat ze krijg je doen gaan. Maar weet je, God merkte en hij bracht dit op en dat weer het wondervolste ding wat God gemerkt had. En dan zegt hij, en God zeend en top. En dit is wat God voor die wil. Hij wil die heim zenen. Hij wil die eigen zenen, die kinderen zenen. Dat die worden een heim opwassen, waar mama en papa trouw zijn. En waar mama en papa zich niet afgeven met alle hand mensen in ihre Seil verdorven, ihr heim verdorven. En dat rein ons leven vernichten. God wil die zenen, dat is zijn grootste plan. En zo hij zeende en zei, mocht je kinderen hebben en je even de ganze eerd vermeerderen en even de eerd regeren. Mij is het zeer interessant dat dat eerste gebouw wat God man en vrouw geeft, ja, kinderen hebben. En wie weten alle dat kinderen komen niet van de buizen eten, niet? God maakt seksualiteit. En God heeft het zo gemerkt dat man en vrouw worden toekomen en dat wordt kinderen geven. Dat is plus zeer wunderbare ding, wat het schafft. En zo God heeft het zo geplant. En dan zegt het in vers 31, en God zag wat hij gemerkt had en hij zag dat het weer zeer goed. En zoals Adam en Eva doorstonden. En Adam en Eva, kunnen we zeggen, ze gingen te bad. En God zei dat en zij hadden kinderen. En verder in zinnen vol weer dat we een rein gans opnet, reinet doen. In de kinderen van tussen. En zo, dat is dus God. Tussen man en vrouw, dat we rein zijn, dat we op zijn en dat we ganz van God zijn, we kunnen zeggen, onder God zijn. Dat is wat God gepland had. Maar we weten, de vriend heeft het verdraaid en de vriend brukt God zijn goede dingen en hij merkt door slechte van. En zo ik wil je de negatieve zijde ook wijzen bij het van man en vrouw van jou. Ik wil met dich harpen als dat niet een vloek van God. Dat is een zegen. God heeft die zo gemerkt. God heeft die zo gemerkt dat du kus baby's haben, dat du die kus voederen en dat du woest een schmakke Körper haben. God heeft die zo gemerkt. Maar dat is nog een negatieve zijde te de ganze ding. En weet je, ween zin en ween vol, zijn we mensen geneigd, dit ganze ding te nemen en door wat zeer bij zit van mij. Er zijn twee woorden, wo ik van jou wel een beetje aanschier. Een van deze woorden, dat heeft met ons mannen te doen. En dat is dollar aanstrubbel. Weet je, we hebben alle, dat is voor ons mannen dollar. Dat is niet gezegd dat vroeger niet ook lasten maken. Maar we mannen, dat is ons grote ding, wo we moeten wakker zijn en oppassen. Voor jullie als vroeger,
als het woord vervieren. Het Engelse woord seduction. Je had de kracht, als vroeger, in je charpa, in man te verlaten. En zo wie man naar de beide dingen checken. En zo dat eerste wat we een beetje checken, nou lust. Lust steigt in het hart van een man. Als mannen lasten we in het poort van ons hart. Dat heeft niks met de vrees te doen. Dat is niet erg schuld. Nou, ons het vrees smaak. Wie zijn er geüwen gelast? En zo ik word een beetje later van reden. Maar weet je, wie mannen man dan moet toestoen, wie man moet stilhouden en zwagen zijn, mijn lasten, dat komt uit mijn hart. En dat is niet Janne vroeger schuld. Dat is niet deze secretary schuld. En dat is niet deze vroeger, Janne vroeger, dit of dat. Dat is mijn gevallen hart wat lasten deed. Meestal manchmal sehr interessant, dat in zo'n als wanneer modern aangetrokken zijn. Weet je hoe dat is? Wenn last steigt den man im hart. Dat heeft niet een soort zeichen, niet een model, wo wir nicht durchdenken können. En je weet dat rein alles mannen van wat ik rede. En zo dat is een van de dingen wat we moeten met schaffen als mannen. Dat is een van de dingen waar God ons als mannen zegt, ziet, wees en seksualiteit. Post op wat je met je last doet. Weet je, wo last herkomt? Dat is een zeer gouden desire, kunnen we zeggen, een verlangen, wat God ons gegeven heeft. Maar wenn komen böse Gedanken, Mord, Ehebruch, Hurerie, Stehlen, falsche Zeugnisse und gotteslasterliche Reden. Weet je, wo die herkomt? Nicht von Janne früh, nicht von dir, aber uit mijn hart. En weet je, mannen, dit is een area, wo we zeer met kämpfen. En wanneer we mal ganz oprechtig zijn, dan moeten we moeten zeggen dat dit een van onze grote dingen leven, dat we niet ons wijten met onze uwen, met onze last. En we checken vroeger hingen aan, vierten tweemaal, dreimal. Jana had gezegd, hij checkt hem eerst mal zo lang, dat niet tweemaal brukt. En zo, dat is een beetje zoals we eenmaal gezond zijn. Maar weet je, mannen, we moeten dat toestoen voor God en zeggen, weet je, ik heb trouble met last. En dat is een desire wat God ons gegeven heeft voor seksualiteit, maar dat is verdreid, dat is verdorven worden, we zin en zo weer. En zo wie man oppassen wat we met het doen. David, wie een dag thuis gebleven, hij ging door een dag ram, ik geloof, hij had gleich ver dat hij eentje wil schmacken früher zijn, maar dan zag hij de früh. En de Bibel zegt, hij zag het schmak. En weet je, früher zit voor een zeer schmak. Alle zin wat we doen, rein jedes Mal, wenn wir bezit staat, maar wenn wir die eigen breken in onze gedanken, oder wie in pornografie zijn, en zo weer. Weet je hoe dat het eerste aanvalt? In onze eeuwen. Onze eeuwen leiden naar last en last leidt naar seksueel onmoralisch leven. Hiob zegt, ik heb een bund gemerkt met mijn eeuwen. Hij zegt zo steeds in Hiob 31 vers 1. Ik heb dat met mijn eeuwen gemerkt. Ik leg dat bund, woord bund, ik heb einfach een bund gemerkt met mijn eeuwen. In deze wereld kost je niet voor aankomen, wo je niet was. En ik een schmakke vrou zei, ik dank God voor jou, ik bid voor jou, dat zij wat een fijne eigen vrou zijn voor je eigen man. Maar ik heb een bund gemerkt met mijn eeuwen. En weet je, wanneer we een bund merken met onze eeuwen, dan gaan we niet naar pornografie, dan gaan we niet, checken we niet extra de pas, bloß om de eerste ziet zijn. Ik schafte in Canada mal jaren terug in een fabriek en daar waren some jongens in de fabriek wat ook schaften. En daar werd het ook zo, die kunnen een soort pas checken, waar we immer in een mädel in een pas, daar weer niet van buiten, maar van mädel in een pas, daar we immer een vrouw ben en zo weer. En deze mannen, die kauften de pas hauptsächlich, ten zijn wat er voor een vrouw moet ben zijn. En zo ze hadden geen bund met ihre uwen gemerkt, ze hadden geen bund met zichzelf, dat ze niet würden doorgaan. En ik weet dat wanneer we aan dit vast zijn en zo weer, dat is een zeer, een timer, wo slag is van dat wordt nog eenmaal. En wanneer we naar een phone gaan, dan zijn we het eerste doorbaan. Maar wanneer we naar een computer gaan. Maar weet je, ik heer het deze week van een prediker en zij schaffen met bevriende lied.
En dus nu een nieuwe statistic uitgekomen. Statistic, dat is een ding wat ze studeren. Oké, wo schaft het in manche mensen weer. En zo dus een nieuwe statistic uitgekomen. Dat wat het meeste mal everdeeld komt, wo wir in die scheiden? Facebook. Einmal van Facebook gehoord? Dat is dat Gezichtbuch, oder wat we dat op die aan. Maar weet je, van deze dag, dat is zo einfach en zo leicht voor die kleine kinderen. En weet je, Facebook wordt immer dollar in pornzeit. Facebook wordt immer opener. En zo kost immer lijken video's nemen, allerhande zeer kranke dingen. En Facebook is een ding waar we als Christen, eure Leute worden moeten entscheiden. We hebben een trouble met lust. En wie moeten naar God komen met dat? En weet je, dat is bloos einer, wat ons helpen kan met onze lust. En dat is God. Hij heeft ons gemerkt met dat verlangen. Hij heeft ons gemerkt, zodat we een verlangen hebben, dat we een seksuelles leven en een schijn gaan zo wieder. Aber Gott hat gesagt, dat wil ik zwischen een Morgen, eine Früh in een befriedigd toestand für levenstijd. Aber wie man abpassen, dat we niet in lasten gaan. Die sind abgewassen, viele von ihnen, wenn es von ihnen was älter sind, die frühest, die sind abgewassen mit einer sehr strengen Liebe in Kleidie. Und die kamen nicht nur die Zeug von der Kleidie-Botschaft hier, aber die waren anyway. Wenn das hat eine Rolle zu spielen. Und weet je, eine Frau hat Kraft in ihr Körper, sodass die nicht verstehen kann. En wanneer het mal een Hörerin heeft, irgendwo in de stad op een gas, dan zeg me mal, waar het zit. Dan kan ik je zeggen dat zij dat met haar Körper lachen. En weet je, ons als mannen steigt los im hart, junt als vrouwen steigt vervieren en lachen im hart. Nou, bitte dat mich nicht hart verstehen. Ich meine nicht, dass die sind nicht alles Hörerinnen oder so wieder. Bitte dat nicht verstehen. Auch nicht als Männer, dass wir alle lasten, wie dank. Aber das ist ons Problem. Und das ist ein Problem. Da ist uns als Männer. Und das hat zu tun mit, wenn so gemerkt sind und so wieder. Last in vervieren, oder last in lachen, das ist so eine Hund und ein Hundchen. Die gehen immer taub. Und so Gott hat uns so einen Geschmack gemerkt, das frühes. Und wir wollen nächste Sonntag, weil ich da ein bisschen da nennen gehe, was Spreche davon sagt. Aber weet je, in unserer Welt, von der wo wir wohnen, die Welt hat den Körper als früh als ein Sexsymbol abgestellt. Das wo in jeder passen, das wo in jeder eine Frau, was angerufen wird, oder was immer das alles ist, dus met alle wij een vroegman spelen, wij in de wereld heeft die Körper gemerkt als een sekssymbol. En dat je als vroeges den Wert erop brengt, dat weet ik. Ik weet, soms van je vroeges, die feilen je einfach schwierig kunnen zijn, want je ontdenken en wil mannen je Körpers behandelen. En dat is een zin van ons mannen, wat we man toestaan en bekennen bij God en helpzegen voor dat. Dat heeft man ons ganz lassen te doen. Aber je als frühes, die haben eine Kraft. Die sind so ein Geschmack gemerkt. Gott hat die den Körper gegeben. Bitte, dass das nicht so annehmen, dass das ein Fluch, dass die Geschmack sind. Das ist gut. Aber wenn du das brauchst, wenn du brauchst den Geschmack der Körper, zum sein, wie viel Mana Kopf worden, die drehen, dann ist in dein Hort irgendwas arg. Und das ist der andere Seite von Lasten. Das ist der andere Seite von dieser Hondje in de hand, wat er vielmaal taub gaan. En zo ik wil niet gaan dat je als vroeger zullen je schuldig voelen dat je een smaak zit, oder dat het niemals zal te zijn gaan dat je een vrouw bent. Dat is God zijn idee. Aber waar we oppassen naar ons hart. Wat is daarbij? Deed het God een beetje schijn, wanneer de mannen kijken? Maar wat is in ons hart dan? Deed het God een beetje schijn, en vroeg ging je rondkijken?
En nu må vi nog oppassen. Lust and lokken. Lust and seduction. Det går en taub. Så vad du als en christelijke fru, du als een dochter Gottes des met din kjærper, dat is een ding tussen die en God. Gott hält uns als Männer verantwortlich, was wir mit Lust tun. Und er hält uns als Frühes verantwortlich, was du mit deinem Körper ist. Wir haben 3 Feinde. Jeder einer von uns. Der erste Feind ist der Teufel selbst mit seiner Macht. Und so der Feind hat Sex genommen, er hat dort verdreht, hat dir gesagt, dass du bloß, was immer du warst, mit wem immer du warst, like, who cares? Dat wird zijn idee zijn. Dan hebben we de Welt. Dat is ons tweede Feind. En zo de Feind brukt de Welt om pornografie merken. De Feind brukt de Welt om allerlei Frühes opstal. De Feind brukt de Welt om seks verdrehen. Zo is het niet. Weet je wat die derde Feind is? Dat bist du zelfs. Die gefallene natuur. En de duivel die wordt de Welt brukken, zum die lachen. Die wordt de Welt brukken, zum die zijn, dat ze zeer spelen als een kost, dat ze veel wijzen als een kost. En ik vraag je nog eenmaal, wou je het een hoererin aangetrokken? En dat zag je en wist het van waar dit ganze ding schaf werden. Want zij het Körper kan wijzen en zoveel huid als mogelijk. En de mannen voeren voorbij. En de jaren onder de boom onder, wenn ze zeggen, checken en zo weer. Dat is de ganze idee. En zo zei wat zich zo aantrekken dat het lokkend is. Ze wat zich zo aantrekken dat de bein zo lang als mogelijk loten, met hoge afzetten, al zo'n dingen staat. En zo dat speelt een rol, geschwister. Wat we doen met ons Körper. En zo mannen checken en mannen die houden stellen. So dat is de ganze idee. Aber de ganze advertisement wordt we zijn dat is met je Körper. En weet je, vrienden, je had deze macht in je. En God wil gaan je als zijn dachter, je zal wijs omgaan met het ding. Niet je verdampt veel, niet je slecht veel dat je smak zit. Maar te God is eer. Wat doe je ermee? Wat is in dat hart? Wat doe ik die dingen wat ik doe? En zo dit heeft veel te doen met waar vroeger zich aantrekken en zo weer. En we hebben niet een kledieregel bij de kerk. Maar ik wil je gleich aan hart te leiden dat je aan denken, waar wil God wel? Weet je, de Bibel heeft een paar vers, wat je als vroeger zeer slecht lieden kan. Aber die sagen so dit. In de Frühe sollen sich anständig in Schmuck kleiden. Stroomt soll nicht im Haar flechten oder Gold in Krallen umhängen sein, aber in gouden Worten, so ist dort eine gottesfürchtige Früh toekommt. Und so weet je wat het probleem hier is? Dat Hart. Wir haben nicht einmal ein uiterliches Ding gemerkt und so, unsere ganze Religion hat zu tun mit uiterlichen Kleidern und so weiter. Aber das ist ein Hartproblem. Und ich sehe in schon, dass wir als Männer, wenn uns Hart krank ist mit Lust, und halt sich kranklich, was Jesus früher anhat, wir können alle wen durchdenken. Und so, wenn ich Lusten will, ich do anyway. Wenn das mein Ding ist. Und so, ich glaube nicht, dass die Bibel sagt, die sollen ihn so antreiben, dass sie in den 1600 oder so wieder. Oder das wird von der schon nach übertrieben. Aber was Gott sagt, ist, ich würde leichen, dass Jesus meine Töchter mit ihren Körper würden weise umgehen. Weise. Wir lernen, was recht und ordentlich ist und das recht zu tun. Petrus sagt das selbst, ich denke. 1. Petrus 3,3 sagt, lasst den Schmuck nicht durch uns sein, dass sie den Strom antreiben, in die Haarflechten und Gold anhängen. Laat je schmuck leven en stellen, leeft hoe je juist im Hart zijn, im Hart. Daarom heeft God een grote gevoel. En zo je als vroeg, God wil aan je zal een fijne natuur gaan, wijzen, je man aan maar schmuck beduiden en zo weer. God wil aan wie zal wijzen. Beide als mannen en als vrouwen, wanneer het komt deze seksuele dingen. We hebben een zeer interessante geschichte in de Bibel en ook een zeer treurige. Dat volk Israël, zij hadden nu 40 jaar in de Wüste herumgewanderd, nu zijn ze wat om Jordan River.
Und sie sind noch an der Osten gekommen, Jordan River, sie sind da noch nicht durchgegangen, Gott hat noch nicht durchgeführt. Aber du bist ein König, du dich wie. Und das König lässt sich einen Prophet holen und er gibt ihnen ein Geld und er sagt, komm diese Menschen pflegen. Und so dass die kommt dahin, um diese Menschen pflegen. Die fing diese Geschichte, ich glaube, das ist ein dritter Mose oder vierte vielleicht. Aber anyway, dann kommt das Prophet dahin und dann soll das Volk Israel pflegen. Wenn sie haben sie zu holen, wenn das Volk wird pflegen, dann wird Gott seinen Schutz von dem Volk raufgehen. Aber Gott lädt uns so, dass das Prophet, der kann 16 Stunden aus das Volk sehnen. Oder wollen sie mal von der anderen Stadt down und dann muss er dort war sehnen. Dann wollen wir mal von hier und dann sehnt er dort war. Weet je wat er dan deed? Dan gaf er den König Ruth. Und er sagt, weißt du was, ich kann nicht anders reden, als was Gott mir gibt. Ich kann das Volk nicht pflegen. Aber weißt du, was er kostet dann? Du deine Schmacke frühes nehmen, dann das mit deine frühes, diese Mana von Gott sein Volk verlassen, und dann waren die erstens mit den frühes Horerie driven und danach aufjagen anbeten. Und das ist was sie tun. Und da, wo Gott das Prophet nicht leid pflegen über das Volk, da können sie bei einmal mit ihrer Frühes diese Mana verlassen. Und die gingen die Frühes heran und sie deden Jette anbeten und sie lebten in Horerie mit dieser Frühes von dem anderen Volk. Und dann kommt Gott sein Gericht. 24.000 Mana starben in einem Tag. Weet je, Lied, de Dievel zijn roet van jou is. Bruk schmakke frühes. Bruk die schmakke charpe te mana verlaten. En dan worden die hier aangaan. Dan de nächste zondag hebben we een dichter beetje een krak wordt het schoft. Maar dan worden ze die hier aangaan. En zij worden hoe de hoererie drijven met die en zo weer. En weet je wat dan passiert? Die zuil is verdorven. Die heim bereikt ver. Die Kinder was niet met een spiessterchen had, wat never uitheilt. En er zijn nog vele andere dingen, die volgen, die zijn onmenselijk groot. Wanneer we dat doen. Na, vielleicht sterben wir nicht körperlich. Diese Menschen dort starben, 24.000 Menschen in einem Tag mussten sterben werden dort. Und weet je, wir haben 24.000 Eichen von der zwei gebrochen. Krank werden das alles gedaan. 100% werden das alles gedaan. Die Feindschaften haben wir krank so. Vielleicht kann er die nicht pflegen. Vielleicht kann er die nicht in der Halle schmieden. Aber weißt du, was er tun? Er wird die versuchen zu verleiden. Er wird die Brücken zum wem verleiden. Er wird die Brücken zum Lasten. Und dann über dem haben wir Hurerie und alle Hunde Anmoralichkeiten ans Volk. Das ist, was der Teufel will. Wir weisen sexuell. Wir leren wat reichen orig is, naar we wijzen, naar dat reich te doen. Ik wil vragen dat je opstaan. We beten ons harten en checken. Weet je, Gott hat wat sehr wundervolles gemerkt, ein großes Geschenk, erst für uns befriedet Leben so wieder. Und wenn ein Mann und Frau ein schönes Sexleben haben, das ist bloß ein großer Segen. Aber so schrecklich viele Menschen in euch von dir, wenn die euch nicht einbrechen, aber das keine Friede bin, wenn das alle verdorben ist. Wenn wir weisen, und die als junge Menschen sieht weisen, die sie in sich haben. Ich weiß, je hat den Brief, ich weiß, je hat das Verlangen, das von Gott gegeben, aber braucht das weis. Braucht das für Gott seine Liebe. Himmlischer Vater, wir danken dir für deine Leute für uns. Wir danken dir, dass du uns gemerkt hast. Wir danken dir, dass wir sind Mondsmenschen und Frühmenschen. Wir sind gemerkt, einer für den anderen. Aber Herr, wir weiten, wo diese Welt uns lockt, nur ein sexuell, unmoralisches Leben. Und ich bete von dir in Beschützung über unsere Kirche, in unsere Eichen, in unser Familienleben. Du sagst uns, dass die Weide, die wollen deib sein. Dort wird unsere Seele verdorben. Dort wird so viel Wunden und Schaden bringen in uns Leben. Und Herr, wir sein das immer wahr.
En ik bid besonders voor ons als Kirchenleiders. Help ons rein te blijven. Help ons dat wir nicht worden de ganze Kirche vernichten wegen een onmoralisches Leben. Dankzij Herr, dat du ons verschalten. En ik vertrouw voor de mannen van jou. Herr, want hier zijn ons wat de lasten doen. Help ons dat te herkennen. Help ons dat naar die te gaan met de last. Herr, want hier vroeger zijn, wenn dat zo schijnt met je karpen lachen en spelen. En dat schijnt van mannen checken. Ik vrouw, Herr, dat du was ons erkenntnis geven. Dat zij karpen worden voor die Ehebrocken. Du hast ihn gemerkt, du hast den Schmack gemerkt. Aber Herr, zij haben grote krachten bij. En ik vrouw dat du het Spessheit geven, den reich te brengen en wijs te zijn. Dankzij Herr, für deine Liebe, dankzij für deine Gnade, für deine Ehe.